De Surinaamse jeugd bezit heel veel talent waarvoor een platform nodig is om die tentoon te stellen aan de rest van Suriname. Met deze achterliggende gedachte is de eerste David Muziekschool Zangfestival georganiseerd. David Koenting is directeur van de David Muziekschool, DMS, die al 4 jaar bestaat. DMS verzorgt muzieklessen in verschillende genres. Aan de zangcompetitie deden 12 deelnemers mee. Koenting is blij dat ondanks vele obstakels het toch is gelukt een pakkende show neer te zetten. En wij willen zo naar dit contest, we willen het niet hier laten, maar we willen de contestanten blijven trainen om zo Suriname te kunnen vertegenwoordigen internationaal. Want vaak klaar zeggen we van, hey, ik kan zingen als Whitney Houston, maar hier hebben we heel veel mensen die zingen. En wat mij heeft gemotiveerd is dat wij als jongeren dromen hebben die we wel kunnen realiseren. Wat niet makkelijk is, je gaat up en downs hebben. Je gaat tijden hebben waar je wil opgeven, je gaat tijden hebben waar je wil huilen. Je gaat tijden hebben waar het lijkt alsof jij alleen in de wereld bestaat en niemand met je staat. Maar nogthans is er daarom God die deuren voor je kan openen. En zo ben ik deze school gestart. We zijn door heel veel zware tijden gegaan om dit ding te organiseren. Is geen makkelijk ding geweest, maar dwars door alles heen heeft God altijd een deur geopend voor ons. En wij gaan door met wat wij doen. Op de eerste plaats eindigde Joshua Siné, terwijl Shakira Harderwijk de tweede plaats en Sarah Adams de derde plek opeisten. De best performance van de avond ging naar Dave Plein. Het is de bedoeling om Suriname internationaal verder hiermee op de kaart te plaatsen, gaf Koenting mee.